De media de afgelopen dagen en alle berichtgeving heeft een dusdanige impact gehad. Ook voor de mensen die voor de camera's zijn geweest, maar ook hier in huis. Dat gezien alles wat er nu los is gekomen, zegt het college dat we snel, maar ook heel snel duidelijkheid moeten hebben of er echt iets mis is met de werksfeer in de gemeente Smallingeland. Waar het onderzoek uitvieren zal en wat de correcte onderzoeksopdracht wordt, is nog net duidelijk. Wel moet de vadersimmer een rapport lezen over de werksfeer op het gemeentehuis. De oude dagen is er al praat met een soort ambtenaren. De meerderheid daarvan kent hem net in een angstcultuur op een werkvlier. Het college van B&W spreekt wel van signalen dat er het een en ander verbeteren worden kan in de bedrijfscultuur. Maar hokker signalen dat binnen, daar wil de burgemeester niet op kwijt. Ja, daar ga ik dus nu niet op in, want ik vind ook dat dat uit onderzoek gewoon moet blijken. Maar die optelsom van beschadigen, signalen en toch ook dat mensen zeggen van nou, het is ook een kans, zeg maar, hoe vervelend het ook is om die dingen eens even boven tafel te trekken. Die optelsom maakt waarom ik hier nu sta. En waarom moet je er nou net op ingaan dan? Nou, omdat ik nu vind dat we ons moeten richten op het onderzoek. Dus daar loop ik niet op vooruit. Ik ga de onderzoeken niet voor de voeten lopen. Het belangrijkste is dat we nu richting al die mensen zeggen, er komt een moment, dat moment komt snel, dat we duidelijkheid gaan krijgen over die werksfeer. Dus niemand voor de voeten lopen, moeten wij ook niet doen. De groep ambtenaren die klagen door de werksfeer had op het internet een zwart boek maken. Collega's die het haar ook onveilig viel op het gemeentehuis kunnen hier haar een verhaal kwijt.